Wat zit er Jon op het menu? Jongens zit er in het hoofdgerecht zit er in ieder geval tritsjevlees. Ik denk dat alle mensen dat heerlijk vinden met mooie aardappelpuree, stoofvarkens. Dat leert echt bij deze denk ik voor die mensen. Dus dat hebben we in het hoofdgerecht. Lekker? Ja, dat denk ik. Ho, ho, ho! Merry Christmas, pas op het opstappen. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Nog een beetje nieuw oude bibbel doen. Alles klaar te zetten en voor te bereiden. Dus nou ja, het is nou al zien sizing, dus Nou komt het erop aan. ik wist niet dat hij zo'n zwieren bouwen in de keuken stond. Alle respect wat dat betreft. Ja. Ik vind het prachtig, als die mensen naar binnen komen, joh, dan denk ik al van, nou, daar doe je het toch al voor. Dus ja, vind ik mooi. Voor thuis gebracht, Bijna avond. Wat is uw naam? Stoppen. Nou, hebben we ook gezien daar. Nou, tjoh, dat klopt dus. Heeft u zin in een glaasje prosecco? Wat is het? Prosecco, het is een bruis champagneachtig iets. Het is een feestelijke avond. Nou, we zien wel. We doen het. Proost. Kleer. Leuk dan. Nou, gezellig jongen. Ja? Ik zou een kerstmenu voor me leren, maar verder. Ik durf het net te zeggen. Oh, zo, we hebben bingo. Zo. Nou, daar ga ik nog. Lekker eten lopen, nummer 8. Ja. Maar wat leuk dat je hem Ja, ik heb dus net eten, dus ik ben verrekt van ogen. En nou zijn we van lid rondom Christ, de dagen waar iedereen gezelligheid op ziet en misschien de mensen die net altijd in de gelegenheid zijn om die gezelligheid mooi te maken. Lid we die nou bij elkaar brengen en lid we dan gewoon in uw stam cafés ook gaan zitten, maar hier in het restaurant waar we altijd zitten, lid we daar bij elkaar brengen en lid wij als vrijwilligers nou alles regelen en we doen de bediening en het drankje is dus fantastisch. En wat schaft de pad lijkt? Paddenstoelsoep. En het hoofdgerecht is gestookte suikerdelapjes met stoofpeertjes. Nou. IJs met bananen, chocoladesaus. Nou, dat kent dan het beter. Wat een kriesmiddel. En dat voor 0,0 centen voor u. Nou. Ik zeg ze denken goed om aan te zeggen. Lekker eten. Dankjewel. Je zal haast niks aan boven krijgen. Ja. The party's on, the feeling's here, that only comes this time of year, simply having a wonderful Christmas time, simply having a wonderful Christmas time. Maar weet je wat ik wil gaan, hè? Gelukkig in de liefde. Echt? Ja. En hoe lang ben je nou al alleen, hè? Van drie jaar meer. Ik een tijd heel tegen een vriendin gehad. Maar dat begon me goed gruwelijk te vervelen. Hoe smaakt het? Fantastisch. Ja? Heerlijk. Zo gaar als ik weet niet hoe. Want meestal eet u alleen. Ik ben alleen. Sinds februari 2015 ben ik weduwnaar. En nagat dat ik uit een gezin van 10 kinderen kom, daar is het groot verschil als je dan op een gegeven moment alleen zit natuurlijk. Ja. So this is Christmas. What have we done? Another year over. A new one just. We spelen alleen voor de blauwe kaart. And so happy Christmas. Het is toch leuk als je in plaats van alleen toch tijd met zo'n hele groep mensen zit te eten. Nee, hartstikke leuk. En een compliment voor degene die het organiseren. Oh, say cheese. Ja. Wat leuk, jongen. Dan moet ik net de baat even zagen, even kiezen. Ik wil niet te vaak.